Hoe zit het met die nieuwe single? Want we hebben al een tijdje niks meer gehoord. Nou, als het goed is, als het nu uitgezonden wordt, dan is hij uit. Ja, mijn nieuwe single heet Avond van mijn leven. En het is een heel vrolijk liedje. Ik heb hem al de laatste tijd meegenomen in mijn optredens. En ik kan wel merken dat het iets gaat doen. Daar ben ik wel van overtuigd. Ja. De avond van je leven, hoe ziet die eruit? Nou, dat zou zo'n avond net als vanavond kunnen zijn. Dat is een avond aan het optreden met heel veel mensen. Ja. Ja, of thuis op de bank, lekker zitten zappen met een zak chips en een 1,5 liter fles cola. Dat is ook leuk natuurlijk. Waar komt die single vandaan? Waar komt hij vandaan? Hij staat niet op mijn laatste recente album. Daar staat hij niet op. Op het album Lachen Geniet. Is eigenlijk vorige week pas uit de lijst gegaan. Heeft er een half jaar in gestaan. In 24 weken in totaal. En dit is weer een nieuwe. Dit is weer, we beginnen gewoon weer opnieuw. We gaan weer een album samenstellen. En dit is de eerste track ervan. Ja, ik heb er hoge verwachtingen bij. En de mensen die allemaal om me heen staan ook. En er zijn er toch wel enkele bij die er wel verstand van hebben. Ik denk dat het de liedje is dadelijk van de zomer. Het wordt heel mooi. Het wordt een hele mooie zomer. En als je nou ergens op het terrasje zit en je vraagt hem aan, ja, dan gaat het vrolijkheidsgehalte wel omhoog. Ja. Het kan maar zo eens die Nederlandse zomerhit worden. Ik hoop het. Ik hoop het echt.